Ja, toen was niet mijn guilty dat is pleasure. het begin van een goede love story, hè? Ja. Binnen een knie in het gezicht. Ja. Ik heb Beppie ooit bijna een keer omgelopen per ongeluk. Ja, dat snap ik. Ja. Maar niet even het zwembad trouwens. Dat was een zittert bij Canon. Van het balkon. En dat was al, ja, ik zag de kieken Canon. Maar toen was dat al helemaal vol. En we probeerden nog ergens anders binnen te komen. En dan kind ze zo om het centrum heen over de stadswal, zeg maar. Hé, daar word ik bij. Ja, heb Toen je Beppie dat ook? Beppie toen ook bijna omgelopen? Ja, die had je ook onder de hak zitten. Ja, want dan was het gewoon duister. Maar dan waren dat inderdaad klopt. ook de artrieste ingang. Artrieste. Zo wie ze gasten een keer zeggen. En, maar ja, ik had Beppie niet zien aankomen. Dus die had ik bijna een knie in het gezicht gegeven, per ongeluk. Ja, wat niet de bedoeling. Maar nou was Beppie. Ja, toen werd het hun beste vriendin natuurlijk. Ja, toen was niet mijn Dat guilty is het pleasure. begin van een goede love story, hè? Ja. Binnen een knie in het gezicht. Ja.